Nou, het is eigenlijk een soort tweede sport op de Olympische Spelen. It's beautiful. So we do have our own pins en sammelje. Misschien moet je meer verrullen. Want die wil ik net ruilen. Can we have this one? De kranten stiet vol mooie sporten, maar op deze spelen kwamen wij erachter dat er nog een sport is. Ja, want tijdens het interviewen van verschillende sporters zagen we alweer pins om de nekken van de sporters. En die wisten ons allemaal, joh. Ja, de pins. Elk land heeft je nog een pin. Hier, we hebben natuurlijk een mooie panda. We hebben Italië, kan niet ontbreken. Amerika. En die kun je dan ruilen. Je ziet een orenpins van Orenland. Ja, het is een decennia oude traditie en eigenlijk willen wij die dingen natuurlijk ook hebben zelfs. Ja, maar dan moeten we eigenlijk ook pins hebben. We hebben mooi ruilie kennen. Die hebben we net. Dus de opdracht werd voor Joert. Op zoek naar de pins. Nou, er ben de man die er alles van weten en een heel soort pins sammelen. Bouke en Jesse. Nou, het is eigenlijk een soort tweede sport op de Olympische Spelen. Hè. De beleving, het ruilen van de pins. Van hey, je hebt een praatje met elkaar en je praat met mensen uit landen die het nooit eigenlijk spreken. Maar we moeten iets unieks bedenken, waar toch meer mensen met ons ruilen willen. Dus toen hebben we dus eigen pins ontworpen. Ja, die hebben we bij. Maar je kan ze hier net ophingen. Die moeten we even uit de tas pakken. Je redt er al in. Zo, dit is bijvoorbeeld eentje die we maken gaan. Dit is dan maar Dries Roelvink. We gaan 4 verschillende sporten bij langs. Dus van elke sport die we gaan bezieken, hebben we een pin maken. Maar ik bijvoorbeeld hier uit Milaan hebben we de Duomo op de achtergrond. En van het team in Elhoes hebben we er ook in. Wij stappen inderdaad gewoon op mensen houden. Dus we kunnen het in principe zijn proberen had we mensen zeggen maar een keycord om. Geef eens even een scherm wat hier rondrent. We gaan die kant maar eens op. Wij hebben onze eigen pins gemaakt. Dit zijn jullie. Ik zou het niet doen. Ik zou het wel doen. Geen deal? Nee. Dat jij er bij. So we do have our own pins with our own faces on it. Wow. Would you like one of these? Of course. Oh, Yeah, thank you so much. Do you want to trade for it? Thank you. Nou, we gaan er weer in. Wat is dan de tactiek op zo'n zoektocht? Wat er hierin is, mijn hek een keycord of een sjaal, mijn pins. En even scannen of er een mogelijkheid is. Dit is wel mooi. Zo, hier hebben we een Nederlandse team uit een pin uit 2016. Can we have this one? Yes, of course. I think it's just about meeting different people, learning about different sports, kind of engaging with the community. Thank you. Kijk, zo'n volgespotter. Hij zit er van 4 houden, zit er al niet helemaal pins. Hè? Want to trade a pin? No, thank you. No? Unfortunately, I'm only trading these, which I know I'm not particularly amazing, but these have very big attachments. Thank you. Veel die nooit opletten, dat is het meisje om dingen vreest. Nee, iedereen die vindt het leuk. Dus zij heeft zelf ook pins. En dat is het hele ding van ruilen en sammelen. We staan je leiders in de rij. Nou, toen kwamen er een stuk of 8 jongens, seniormeisjes, die kwamen achter elkaar. Oh, we hebben... Ik ken er iets met normaal in, jongens, kom maar bij die. Can I have this one? Ze hadden een heel bult respect voor je, want dat ding ging het helemaal vol zouden. Ja, nou ja, en dit is dus nog maar een van de... Hè? Nou, ik denk dat wel rond de 250 gaat momenteel, laten we alles bij elkaar optellen. Nee, maar ik heb nog een prot gewoon thuis. Want die wil ik net ruilen. En dan kan ik net mijn dronken kop die pin ruilen. En we hebben nog meer van uzelf bij u, dus we hopen richting de 400 uiteindelijk te gaan aan het einde van de reis. Ja, nog 20 hier, dan staan we maar op een jas vol. I give you one, you give me another. Okay. You give me 5, I give you 5. Thank you. How long do you do this kind of stuff? 10 Olympic Games and 10 Paralympic. What's your most beautiful one? My most beautiful, it's anyone I like. If you like it, it's beautiful. Dit is eigenlijk je takkomstbeeld, hè, dat hij hem jongen. Want hij is zien jullie begon, maar niks. En dan had er een jas helemaal ramvol. Ja, misschien dat wij inderdaad, misschien twee hier wat zien hier. Ik zou staan inderdaad. Wie weet. Nou, ik kan me wel voorstellen dat het een hele leuke sport is. Weet je sammelt iets binnen leuke plaatsjes, het is iets fysieks. Het is echt zo'n sammelkriebel dat je krijgt. We weten niet, ik weet. Wat even. Microfoon in de lucht. Oh. Fanatiek, hè? Als jij dit daar. Hij is al een rol in. Hij zit al met een rol in. Nou, die moet ik scherp bloeien, nou. Sorry. Ja, hij moet deze, maar ik haal hem nou. Dus gewoon puur om hem te naringen. Wij hebben eigenlijk nog een aanbieding voor de jongens, hè? Ja, dat weten ze nog net. Maar wij hier stiekem ik nog wat regelen. Wij hebben een ruilmiddel, dus ik het zas is. Die pins van jullie zijn natuurlijk zo uniek. Wij willen ik eentje op ons jasje hebben eigenlijk. En nou hebben we zelf
geen pins. Nee. Maar we hebben wel wat oorzien aanbieding. Ik weet niet of je een beetje zijn oren ding ruilie. Was net, maar van Jim doen we dat. Toch misschien mooi meer verrullen. Ja, zeker. Ja, dat geven we doen. Dat wordt onze eerste pins, hè, Wander? Ja. Dit is gewoon echt ik wel weer een uniek moment. Deze voor die, dan deze voor die. Tje, ja, dank u wel. Oh, wat leuk. We zetten hem gelijk op. We hebben wat leuks gehaald. Wij zijn weer tevreden. Ik weet het nou wel net meer precies, maar ik ben tevreden. Nou, Wij zijn niet tevreden. Tevreden ben ik. Ja. Maar we hebben zijn eigen pin en wie weet komen er nog meer.